Jantje zag eens pruimen hangen, oh als eieren zo groot. Het scheen dat Jantje wou gaan plukken, schoon zijn vader het hem verbood. Hier is, zei hij, nog mijn vader, nog de tuinman die het ziet. Aan een boom zo volgeladen, mist mijn 5, 6 pruimen niet. Maar ik wil gehoorzaam wezen en niet plukken. Ik loop heen. Zou ik om een handvol pruimen ongehoorzaam wezen? Nee. Voort ging Jantje. Maar zijn vader, die hem stil beluisterd had, kwam hem in het lopen tegen vooraan op het middenpad. Kom en Jantje, zei de vader. Kom, mijn kleine hartedief. Nu zal ik uw pruimen plukken. Nu heeft vader Jantje lief. Daarop ging papa aan schudden. Jantje raapte schielijk op. Jantje kreeg zijn hoed vol pruimen en liep heen op een galop.